Maar zeker die mensen die wij niet kon nemen zitten, ja, als je zo op die paarden moet laten slapen. Je bent ook aan gaan zeggen, voor die kopen voor 1200 euro en een week later staat hem strontziek, heeft een collega vol een bak. En moet niet de hoofd een keer nadenken. En dan weet je niet wat je koopt eigenlijk. Maar ja, het is wel een verschil van ik aan 500 euro, hè. En op die moment... Ja, dan denk je toch even na, maar ja, ik heb het ook nog een kijk naar de stal. Ja, vol is. Pakken. Dat is hier staan, jongen. Ja, wij hebben 4 veel, hè. Die met vallen al. Ja, ik kan niet. Komt in het drinken. Geen een tweede keer, denkt ze. Ja. Ja. Ja, ik zeg ze zo naar ons spalder kijken. Wat komt hier even binnen? Oh, het gaat mis. Het is klaar, hè?